Frieske topmodellen en Scandinavische films. Noordelijke pracht in optima forma. Dat joen hier aan tafel. Artistiek leider Fredo Buwalde die liet haar persoonlijke top 3 zien van films die draaien op het Noordelijk Filmfestival. Ja, en de fotomodellen van Margreet Kooistra die vindt ze niet bakken maar yield. Maar wat hebben wij er nou aan in Friesland om dit bijzondere exportproduct? Goeie, dit is biend op de dag dat 10.000 Friesen een god in de lof springen omdat ze eindelijk rapper internet hebben. Het vakantiefilmpje is binnen. Ik zal het even binnen via WeTransfer. Het is 62 MB. Oké, nou goed. Even zien, 62 MB. Nou, dat wordt het je wel even. Dat stiert in het beeld dat het nou wel minstens 6 minuten wordt. Dus we kunnen beter eerst nog maar even een slag terugwerpen. Ja, een slag door het warpen, Piet Achenbach, moet ik zeggen, uit Jonkersloon. Ja. Een gebied, een soort van witte vlek in de provinciewet, dus heel starig internet is. Want voor de goeie orde, had ik dit toch, dit bestond binnen ik 10 seconden leuk kleer, Ja. dus zo'n minuut, hè? Ja, inderdaad. Ik ken echt wel een slag door het warp eerst. Want het warp is ik net zo groot, dus dan ben ik na zo'n minuut wel even rond. Maar hoe zit het bij jou? Jou hebben dus heel min internet? Ja, wij zitten echt aan het Fortnite, zitten we dan. En wij hebben... Ja, dan maak je maar getallen werkje, maar ik bedoel, ik krijg hier een testje die en je staan op 24 en ik had 24 MB per seconde. En ik zit onder de in bij mijn telefoon, dat ik in een jonge zit. Ja. Nou, dat het is te krijgen, maar de kabels die het naar je hem daarin, daar zit dus net genoeg snelheid in. En nu komt Joet, de KPN, maar een geweldig bericht. Ik jou kunnen rap internetten. Ja. Het te krijgen met 4G, dat is een dekking die door het hele land zit. Echo Jonkersloon heen. Die kun je normaal op je telefoon pakken. Maar zij hebben een kastje ontwikkeld, een modem dat jou in huis splitsen kunnen. Die pakt die 4G en dan kunnen alle apparaten in jouw gebouw, in je huis, door mooi. En dan kun je gewoon, kijk als wij, welkom in deze eeuw. We jaren erbij. Ja. Maar wat toch niet doet je, Jan? Nou, ik wie van de morgen, ik vond dadelijk, toen ik het stuk in de krant lees, ben ik voor dadelijk heb ik de telefoon pakt. Ik kiet dan nog wat verheffen, maar dus ik heb contact gehad met die afdeling. En inderdaad, het is een mogelijkheid nou om dat in die witte vlek, net in alle witte vlekken, er ben natuurlijk weer wat mitsen en maden. Maar in Jonkersloon, zou dat op mijn adres, zou dat nou kennen. Ja. Ik ken nou zeggen van, nou doch mij maar. Dus, je kan morgen rap internet en dan ken je Netflix en al die oren leuke dingen zien die wij dus gewoon. Want hoe is het met die? Wat zou er met die gebeuren zonder internet? Oh nee, dat zou niks worden. Nee. Ben je ongelukkig? Ja. Die films nou ja, maar ik werk een soort van het huis bijvoorbeeld en het is echt essentieel. Ja? Margreet? Ja, ik Skype vooral en e-mail. Ja, die eerder man, maar je vaststellen. Die doet gewoon 12 uur door een mail. Ja. Nee, maar hoe gaat het bij je? Had je het? Want ik begreep, had jou al het e-mail binnen, dan moet je woord maar ophouden, toch? Nou, ik heb wel eens gehad dat ik denk, nou, het is nog wel weer heel traag. Ik maak het even met William bellen, die went het naast mij. Even jaren wat die aan het waren is, omdat die zwier aan het downloaden is, dan merk ik dat in mijn snelheid. Ja. En dus ja, maar op een bepaald moment, je bent er wel aan gewend, maar je weet dat het oors kan. En er zijn zo volle mogelijkheden. Nou, ik bedoel, wij zijn wel bezig in die Jonkers nog allemaal een project. Dus dit is wat doe je dan? Nou ja, wij hebben een aantal mensen die bij Baken stapt en die zeggen van, nou, wij willen toch zien dat ik mag gerne in vooruitgang. Dus wij zijn nou bezig met een glasvezelproject. En wij hebben nou toch al een dikke 50 geïnteresseerden. En we moeten nog een 24 mensen erbij hebben in Jonkersloon. Die zeggen van, nou, ik ben wel geïnteresseerd. Dan wordt er echt een onderzoek starten van wat is er mogelijk met glasvezel in Jonkersloon. En dan hoeveel hier heet het dan? Nou ja, ik bedoel, ik ben van optimistisch van dus laten we zeggen binnen de eerste hoe dat kennen. Had wij morgen die 84 mensen hebben, dan kan er onder de slag gaan worden, maar graven. Maar er zitten misschien wel mensen bij die net zoals jouw werkje matten, of die denken nou wat keer mij kijken. Die wat ouder hebben niks meer internet. Nee, die kennen dat goed denken. Maar morgen ze misschien denken van hier kan het allemaal wel. Ja, maar jou kan 1 of 2 dagen. Kun je gewoon zeggen dat het kostje van KPN. Dat zou ik kennen, maar wij zijn wel zover dat wij in Jonkersland, we hebben dit plan om het glasvezel, want dat, als ik eerlijk ben, lijkt het mij dat de beste oplossing. Ja. Dan hield het voor het hele dorp. En ik ken al wel zeggen van, nou, doe mij dat maar, jongens, en de rest die zieken het zelf maar uit. Maar wij binnen Jonkersland wel wend dat we dat machinaal. Je bent solidair. Ja,
Ja, dat Dus je doet het natuurlijk- net. Je doet het net zo'n kostje. Ik denk net dat ik het op dit stuit doe, nee. Nou. Nee. Ik wil haast zelf kiezen, maar dat is uiteindelijk het mooiste. Stel dat KPN, deze verbinding, dat beter is dan het glasvezelverhaal en het is goedkoper, want dat is natuurlijk Het is dat vrij de prijzig in dit, overweging. Dan kies je het beste wat van jou is. Maar ik kan nou helemaal niet kiezen. Nee, nou ja, maar je kan het even tijdelijk nemen. Maar even voor Ja. die 10.000 mensen in Friesland waar het om draait, die Ja. hetzelfde probleem hebben. Nou, die moet eerst bellen. En dan moet ze even een orde vragen, want weet je, aan de hand van de postcode kent er een jongen, kom je in aanmerking van dit project. En dan kan je al binnen een paar dagen zo'n je dat afsluiten kennen. Zo heb ik het begrepen. Maar ik bedoel, ik ben maar een gebroeker, hè, maar een eenvoudige gebroeker. Maar zo heeft het mij als klant van de mooie uitlijn. Oké, Ja. nou bedankt dat je het even vertellen. Want hoe doe je het Mooi. nou eigenlijk als je het waarom zien willen? Zullen wij een bankje maar de postdo mooi sturen? Ja, dan, ja, goed. Ja, dat komt nou misschien. Dit is een negatief onderdeel van Jongersland, maar dit is fantastisch. Ah ja, prima. Ja, dat is het. Ja. Hey, hartstikke succes, Marnien Kaar. Ja, wij zullen het even hebben over, of we zullen aanstaan even zien naar de deelnemers van tafel 18, want ja, die uitzoekers die ben al te zien. En wij litten deze week ook wat zien van tafel 18. En dan hebben we het over het favoriete part van Minieten, het Neugesetje. Weet je wat dat is, het Neugesetje? Kijk als een toetje. Toetje, dus ja, ik weet het hoe het met hem zit, is hartstikke lekker hè. Ja. Ja. En nou hebben we het over de Frieske model, want het Frieske model Sanne Vloed, die rint jong in New York, maar in de vraatverneemde show van Victoria's Secret. Het Frieske succes in de modellenvraat die gaat dus maar tro. Maar ja, wat smiet dat us Friesen nou eigenlijk op? Nou, Margreet Kooistra, dat is de modellenbureau in Sruusteveen. Daar Ja, heeft al dat een heel klopt. soort mooie famkes van stritten plukt en een mooie carrière, jong. Ja. Ja, hoe kan dat nou eigenlijk? Hè? Zo zei ze dat het nou zo goed gaat met al die Frieske famkes. Ja, ik denk toch wel de nuchterheid dat dat een soort mij speelt. En ik denk, ja, ik ga me wel eens verdiepen in de geschiedenis. Als dan echt juist naar de mengel moest van mensen. Dat is wel heel opmerkelijk. Dat het binnen Joden, dat binnen Roma's, Sinti's, die echt jarenlang je onderdak voeren in de heide van de Friese daar hebben waarden wij de dan. structuur van uw gezicht Qua van krijgen of zo? gezicht, zo dat iets te meiden gaan kennen dan mij, ja. Maar ik denk toch vooral de nuchterheid en ja, met beide voeten op de grond. Ja, want hoeveel famkes van die binnen nou echt goed aan de gong? Ik denk wel zo'n stuk of 4 of 5. Ja, En wat is goed? Ja, die hadden echt contracten bij de grootste modellenbureaus ter wereld. Die doen campagnes, die in de modeshows, dat soort dingen. Ja, nou, we hebben even een paar van die vrouwen die op een rietje zet uit Friesland. Ja. Prachtig exportproduct, klinkt wat nuver. Ja, Ja. Dus ze komen nou net binnen. Oh. Dat doet ze wel, hè? mooi wezen. Nee, we hebben ze even op beeld. Echt mooi, hè? Zie maar even. Van de koude Frieske groen naar de glitter en glamour van het internationale modellenleven. Maar net elke opdracht brengt duizenden euro's in het laatje. Neem nou Marloes Horst van Terhenne. I'm from Holland, from the north part. It's called Friesland. Voor een paar 100 euro steen ze vlienier in bikini in het renommeerde tijdschrift Sports Illustrated. Maar dat is ook een erebaantje. Sanne Vloed, uw donkerbroek, het nijgezicht bij Victoria's Secret, rint Hewitt voor het eerst als angel over de catwalk. Dat gaat nu alle dag om 10.000 euro's. 13 uur staat haar werk voor een groot make-up merk. Een model kan mij dit soort opdrachten al gauw onder mij een ton opstrieken. Marian Jonkman van Sint-Niek rint modeshows voor Yves Saint Laurent. Per show kan ze zo'n 150 euro op haar rekken bijschroeven, maar bij grote campagnes gaat het soms om 20.000 euro. Het onbetwiste Frieske topmodel, Doutzen, maakt het trouwens een soort meer. Alleen nog al vorig jaar hellen ze meer dan 6 miljoen euro op. En dat mooie lichaam, Kutschink Pieter, maar wij net, dan moeten we nog even trainen, hè? Voor we dat op hellen. Nou, ik begin er net mee aan, ik het zo zeggen. Hey, maar er zit wel een heel soort verschil. 6 miljoen. Ja, Wat Duitsers verzinnen, nou ja, dat is de top natuurlijk. Maar die Ja. famkes eronder, ik bedoel, dan krijg je maar een paar 100 euro en dan is een keer per 1000 euro. Hoe zit dat maar dat geld? nou, als je toen begint als model, dan moest je natuurlijk ergens beginnen. Maar als je toen echt zo bekend bent zoals Doutzen, dan krijg je echt miljoenen contracten al meer voor 4 jaar. Ja, als bijvoorbeeld Beyoncé haast die zijn model voor L'Oréal, die had een 4-jarig contract voor 4,7 miljoen. En hoeft ze maar 10 dagen per jaar voor te werken. Zo. Ja, het is ongelooflijk. Dan doe je toch wat verkeerd. Ja, wat doen we verkeerd. Maar hoe zit het dan met die famkes die sto in die modellenbureau? Ja, die beginnen dus echt met shows, 200-300 euro per show. En dan 2 jaar kan het 1000 euro wezen.
zie maar het vaak. Ik ga van de campagnes die na de Fashion Weeks beginnen. Dan kun je soms wel beginnen met €30.000. Maar dat kreeg ze net al heel erg in de boezen. Dat is echt bruto. En het model maakt er een percentage van het modellenbureau maakt er een percentage. Wat krijg je ook bij Gleeks? Het verschilt. Ik ken bijvoorbeeld 10% krijgen van wat de famkes in het buitenland verdienen. In Nederland verschilt dat wel, maar het is maar kret wat voor opdracht is. En wat krijg je in Nederland dan? Het kan wel dat ik 20% van de opdrachtgever kreeg en van het model. Dus Puur omdat je die inzet om klussen te krijgen. Ja. En maar de hesten of jou of vier die het heel goed door. Kist je daarvan leven zelf? Ja, zeker. Ja. Ja. Maar dat is dus nou zo succesvol. En we zeggen in ieder geval programma, maar die Amerikaanse man die model scout, die maakt het de Friesin heel populair. Hè? Ja. Verneemst je ook dat effect terug Duitsen en terug die orenfamkes, Ja, dat ze nou al zeker. die bedrijven in dien achtertuin zitten te gluur? Ja, maar Friesland is groot en ik waai. Nou, Friesland is zo groot, hè? Nou, qua famkes, elke e-commerce, wanneer je famkes staat, denk ik. Elke e-commerce, wanneer je famkes van hier 15, 16. Dus dat gaat wel trouw. Maar het is wel, ik zie prutte mensen in je scouten. Ja. Klopt. En dan hebben we het dus hoe waarde. Hè? Dat is heel apart dat je dan mensen de melkkoe, dat was net nemen. Ja, Toch? Ik hoor de vergelijking net nemen, maar de vergelijking komt haast op met het Friese stamboek. Ja. Het Friese stamboek. Nou, we hebben even vragen om een man die het weet, wat je daaron herkennen, zeg maar, wat het ek van Friesland opsmiet. Dat is Peter van der Broek van de Merkmakers. Ja, wat is dat merk nou, Frieske Famkes en topmodel? Ja. Ze worden altijd in de tweede zin worden ze genoemd. En dus het model Duitse Kroes uit Friesland. En dat is natuurlijk al een hele bijzondere koppeling dat het direct gemaakt wordt. Je ziet dat soort koppelingen niet bij modellen uit Zeeland of Overijssel of een andere provincie, Zuid- of Noord-Holland. Dus dat is heel bijzonder dat het direct gekoppeld wordt aan elkaar. En dat alleen al vertegenwoordigt heel veel waarde voor het merk Friesland, denk ik. Hellen wij de genoeg uit als Friesland? Nee, absoluut niet. Daar zijn we veel te bescheiden voor. Doen we te weinig mee. We denken dat het onbereikbaar is. Terwijl juist daar, als je echt iets wil in de wereld, dan zou je daar gebruik van kunnen maken. Ja, Fredo, dat is natuurlijk in die film vooral, maar die ik promoten. Visto dat wat hij zou kloppen, dat we het eigenlijk nog te min maar doorgaan, maar die Frieske Famkes. Ja, ik zit helemaal net in de modellenwereld. Nee, maar wel in reclame en of ambitie in presentatie. Ik denk dat dat toch wel wat een oorwereldje is. Ja, tenzij zoals nou filmfestivals zoals Cannes bijvoorbeeld of de Oscar-premières, dan gaat het al in een mar om zien en gezien worden, zeg maar. En merken en klingen dat is totaal het snoergesteld van wat wij bij het Noordelijk Filmfestival bijvoorbeeld doen. Ja, maar begreep dat Visto, hij zou uiteindelijk, maar we er nog volle meer mee doen. Ja, ik denk wat hier zei, het is de bescheidenheid van de mensen hier. En ik zei net weten hoe we het op elkaar zetten om dat heel te lezen. Maar we hebben nog een orde zakkundige zijn, Spruts, en die zei, Duitse Big Leagues. Ja. Dat is het mooie daarom. Die hoeven wij helemaal net te betellen om te zeggen Friesland is mooi. Maar die komt hier, die maakt het door op foto's en dat doet ze echt puur uit zichzelf. Dat is misschien nog wel belangrijker. Ja, klopt. Ik denk dat ik wel in de contract stiet, dat ze echt zichzelf continu op social media moeten promoten. Ja, want daar wil ik nog alleen wat over vertellen. Wat Jutton is dat het we net echt meer naar de kwaliteitsjongen. Ja, dan willen we naar de kwaliteitsjongen. Maar er zijn zoveel famkes. De concurrentie is zo groot momenteel. Maar er zijn famkes, 40 miljoen volgers op Instagram die rennen Jut. Ik mij in Victoria's Secret 40 miljoen? 40 miljoen volgers. Dat is famke is Kendall Jenner, dat is een Amerikaanse famke. En Gigi Hadid had 8 miljoen volgers. En op basis daarvan was ze gewoon boekt. Net omdat ze mooie binnen of... Ja, ik wil, maar dat speelt het wel heel veel aan mij, Dus Frieske famkes thuis, begin al vers dat je een beetje leuk uitzeggen. Bouw die hoe heet het, maar zo likers en publiek op. Ja, dus. klopt. Ik heel saai, maar ik krijg een achternichtje. Ik zei, de oudste is al geboren. Nou. Ja? Dus, Maar ook is daar helemaal het steunen, want ook is daar helemaal het zien op internet. Nee. maar Ik zou toch het kostje maar kepen hier. Ja, nee. Dat komt wel aandeel. Nee, dat hoeft voor mij net. Ja, nou, we zitten wel. We zitten wel wat het is en of er nog meer trok komt. Ja. We gokken op die achternichtje.
Piet? Dobbe. Ja. Ja, het programma Tafel 18 nou, want daarin zorgen wij hoe het Frieske amateurkok strijdt om de titel van beste kok van de provincie. Nou, bij u is deze week te zien hoe Brenda, Michiel, Evert, Gesina, Leo en Dirk haar tarrieden op de opdracht om het beste naaigezetje te maken. Dat is dus het dessert. Een echte masterclass patisserie dus. Brenda, de structuur van het iers vonden wij degelijk net goed. Ja, want de jury van tafel 18 is ongenedig streng. De smaken in die geruchten voelden zich ook al voort. Terjochte, want de beste kok weet hem net alleen nog te redden met blomkool en bargenek, maar ook met crèmes, mousse, chocola en fruit. Helaas vind ik het wel iets te eenvoudige watergul en mooie pannenkoekjes. De structuur, pannenkoekjes waren een beetje hard. Ik begin met de crème. Leendert Klaasens van de Graancirkel in Drachten kent alle geheimen van de patisserie. Juster zeggen we hoe hij dat oerbracht op de deelnemers van tafel 18. Joet kennen zij in de praktijk brengen wat ze leert Chocola hebben. smelt ik in dit geval niet. Is het dessert een favoriet onderdeel van jou? Ja. Waarom? Dat is eigenlijk altijd al geweest. Ik maak bruidstaarten en dat soort dingen. En koeken bakken en al dat. Koekenbakker. en dat soort dingen, ja, dat is wel een passie van mij, ja. De warme keuken vind ik ook heel mooi. Maar de koude keuken vind ik nog veel mooier. Niet mijn ding, nee. Ik hou niet van zoetigheid. Nee, helemaal niet van zoet. Als ik in een restaurant eten, bestel ik ook eigenlijk nooit een dessert. Altijd wat hard of soft. Kaas. Daar heb je dochters voor. En dochters zijn gek op zoetigheid, dus die laat ik proeven. En als die het goed vinden, dan vind ik het ook goed. En een vrouw ook trouwens, die dat erg lekker vindt. Ik vind alles leuk om te maken, maar de desserts is ook wel een van mijn dingen. Nou ja, dat vind ik wel mooi om te doen, inderdaad. Ja, dat is wel een mooie uitdaging. Ik zie hele mooie dingen voorbij. Volgens mij staat het heel dicht bij elkaar alweer, dus dat is... Ik zou deze wel in de koeling nu zetten. Ja. Niet te veel roeren, niet meer roeren. Oké. Yes, gaan we doen. Hij is helemaal los nog. Ja. Dan moet je hem er langer in hebben. Ja? Ja. Volle Jojo huisgenoten ek verrassen met een zelfsmaker tot dessert. Zocht dan op uw website voor de recepten van deze crème, de chocolademousse en het zoendeeg. Morgen zoeken we wat de kandidaten ervan maken gaan. Nou, de vrouw die zelf wat namelijk even zien, Jerkje. Ja, skippenboeren die het net praten, Dirk de Lind als een grutte smeerlap en een Belgische god op een zouderkermeke. Dit zal ik het hebben over. Daar is ook hoe praten met Fredo Buwalda, want Fredo, dat is de programmeur van het Noordelijk Filmfestival. 150 films, hè? Hesto, Jim Matten. Ja, meer dan. Meer als. En dan komen wij dat draaien waarvan wij zeggen, even 2 persoonlijke van die en Ian Frieskelink. Ja. Zullen we wat dadelijk beginnen? Prima. Dan gaan we wat met het filmpje erin. Is goed. Komt-ie. Dieu existe. Il habite à Bruxelles. Loi 2129. Quand on plonge un corps dans la baignoire, le téléphone sonne. C'est dégueulasse ce que tu fais aux gens, tu les connais même pas et tu t'amuses à leur faire du mal. Et t'es le numéro. N'importe qui ferait mieux que toi. C'est interdit d'aller dans le bureau. Tu sais ce qu'elle a fait, ta fille? Elle a balancé les dates de décès! Faire du reste de notre vie est la question la plus fréquente sur les réseaux sociaux. 62 ans à vivre, 62, test! Geweldig. Nou, dat is de miljoen, zo. Dus. Ik heb de trailer een ordelijke jongen. Ik vind het een heel nieuwsgierige film. Ja, is het zeker. Vertel, want hij heet... Kist al met Le in Tout Holland? Nouveau Testament. Die, het is een Belgische film, Franstalig. Het compleet nieuwe testament.
is het eigenlijk. En ja, het gaat door God die ergens op hem in Kemmeke werkt in Brussel. En hij alle relaties, Erik. Ja, die ontregelt de hele wereld eigenlijk. Nou ja, alle lietsdingetjes die Sint-Wurg, het Sint-Komst die misgaan in die leven. Nou, daar zit God dus achter. Ja. Dan heeft hij mijn knop geschoten of een laadje getrokken en dan gaat alles weer mis. Nou, zijn dochter Ea, die heeft er skin nog van. Dus die ontsnapt uit het huis, door de wasmachine. En dan... Terug de wasmachine? Ja, terug de wasmachine. Nou ja. Die film is echt compleet absurd. Het is een hele fictieve wereld natuurlijk. En het zit echt boordevol van de ene naar de andere inventieve grapjes die... toch relateerd binnen aan dingetjes in die leven, weet je wel. Dus dat is echt, en mooie actrices en Catherine Deneuve speelt er ook nog in. En een mooie grote orang-oetang of een grote aap. Dus fantastisch. Het is echt een heerlijk thema, want waar woe dat nou net even? Eventjes. Dus net. Nee. Dus ik de Oscar-inzending van België. Ze ben zelf volgens mij ook heel trots op deze film. Ja, ik heb hem zelf van Simmersjoen in een festival in Tsjechië, Karlovy Vary. En dat wie een industry screening. Dus daar zitten dan alleen maar programmeurs of distributeurs en producenten en zo. En dat is normaal het heel tam publiek. Die zitten daar, die zo'n film, schroeven in een boekje en dan gaan ze weer verder. En dit weer echt... die film wie oud doen en ik kies zelf ik dat gevoel van ik wil gewoon staan en een ovatie aan, weet je wel, klappen en ja, zo'n feel good. Nou, dat moet mensen dus zeker heen naar deze film. Het is echt een van mijn de Belgische God op een zolderkamertje. En dan hebben we nog een orde. Want het gaat natuurlijk op het Noordelijk Filmfestival. Die link wordt altijd heel vaak line, Ekma, Isnon en Scandinavië. Let erop houden. Welke is dat nou uitkiezen? We hebben focus op Noorden dichtbij en Noorden 4 oud. Dus het Scandinavische, Baltische staten in Noordse focus. En cinema van de lage landen, waar dan de Nederlandse en Belgische films in zitten. En uit de cinema over het Noordse focus hebben we de film Rams van Grimur Hakkonarson uit IJsland. En ik zou zullen het even naar de trailer zien. Een hele mooie trailer al in nogal. Pínu hérna við hliðina. Heldur þú getur nokkuð talað við hann? Þið eru bræður, ekki? Kitty tölum ekki saman. Riðuveiki er komin upp á bænum Bólstað í Bárðardal. Þetta í fyrsta sinn sem veikin kemur upp í dalnum. Veikinni, þá verður það að skera allan dalinn. Kitty, fara að hjálpa mér. Þeir eru að koma. Rams. Ja. Mooi? Ja, prachtig. Echt, het ademt de Noordse focus, het platteland, de boeren en het Noordse gevoel, zeg maar. En het is een heel mooi lieds drama over 2 broers die toch weer samen moeten werken, terwijl ze eigenlijk al jaren met elkaar praten. En het is eigenlijk een van de eerste films die gaat over het uitbreken van de mond- en klauwzeer bij een kudde skiepen. Dus dat is nog eens best wel interessant. Ja. En het leuke is, die regisseur die reist op dit moment de hele wereld door, omdat die film het in Cannes een grote prijs won. En die wordt nou op elk festival uitluchten eigenlijk, en dat doen wij dus ik. En hij gaat van New York naar Frankrijk en stopt 2 dagen tussendoor nog even bij Uzin Lauwert komt hij langs. Dus hij gaat dan een Q&A's van op het festival en we jouwen hem nog een bijzondere prijs. Dus, net volle hoeven klappen, nee. Want de aanste shirt die weer naar binnen. Hey, trouwens, we hebben, dat is heel bijzonder, maar waar ik nog even wat tijd voor hebben, de primeur. De film De Smeerlappen, Anne Watman, naar het boek van Anne Watman. Ja. Daar moeten wij nou... dan maken we het eerste stukje van Chillen. Dat is een pilot van het eerste haatstuk. Klopt. Zullen we gewoon maar even zien? Ja, ik ben heel benieuwd. Komt-ie? Smeerlappen. Mijn lippen bestaat uit smeerlappen. En de grootste van al die smeerlappen is hij. Met zijn kele kop en zijn vetelijke grieskiele hier en zijn midwildske toer. Een slowe tutte. Dat wie ik voor hem. En dat blauw ik. Ik wist echt al heel lang hoe Ben op de vrouw te komen. Ik weet alleen net waarom hem geen orenbeen kreeg aan had.
Meer schuld? Ik ga altijd de onnozele spelen, dat wie mij wel best. Hij het zegt naar mij om en men wie is ziek en deer en hier genoeg aan haarzelfs. Maar dat het zo'n grote smeerlap wie, dat hier ik nooit dacht voordat het al hier gebeurde. Hé, kleine. Ja, de film. Het is een pilot, dus er wordt nog heel op hel leuk bij Jim om te zien of er een hele volslaande film voor komt. Dat is even Little Mosh, inderdaad. Ze hopen deze film in 2018 uit te krijgen. En op uw festival is de eerste pilot van 20 minuten. Hey, een soort willen daar. God, het is al 3-4 dagen heerlijk. 4 dagen filmpje. Nou, bij Omroep Friesland is er ook een programma te zien. Dat begint Thomas die te doen al. Mekaar een bies. Ekvreet en sneunt die van Jochen is dat dan bij Omroep Friesland te zien. Bist ook een paar keer in te zien. Maar tips. Ja, mensen, dit wie bient alweer. Tegen dank dat je hem er wien. Ja, jou nog een hele nog voor verder. Doeg. Nou, ik ben benieuwd wat er morgen komt. Ja. Boris bient op locatie. Glibberend en gliedend iepen we dan de nieuwe Oude Sterrenhal. Leuk? Leuk. Morgen maar even zien.